is droog, de zon schijnt, maar het is nog wel een beetje koud voor alle 1500 lopers die vandaag meedoen aan de 11e editie van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. En het is al lekker druk hier bij het startpunt, op de markt in Terneuzen. Heeft u zich een beetje voorbereid voor vandaag? Absoluut. Een marathon zonder voorbereiding is onmogelijk, denk ik. Het is fris, maar het is toch helder, niet te veel wind. Enkel het stuk langs de Schelde zal wel lastiger zijn, denk ik. Dat is goed te doen. Je verdeelt het gewoon op in 42 keer 1 kilometer en je bent er. Jullie staan wel klaar, maar jullie zijn net niet vertrokken. Nee, wij doen de estafette marathon, ja. Wij lopen met z'n vieren. Wat houdt dat precies in? Ja, iedereen loopt ongeveer 1/4 van de marathon. Dus iemand 9, 10 en 11 kilometer. 3, 2, 1. Het parcours loopt dit jaar vanuit Terneuzen naar Hulst. En vorig jaar was het andersom. Ik vind dat alle twee zijn charmes wel heeft. En ik vind het ook wel leuk dat ze het elk jaar omwisselen. Zodat je elke keer een nieuwe start en een nieuwe finish hebt, zeg maar. En ik vind Hulst heeft veel sfeer, Terneuzen heeft veel sfeer. En ja, we doen nu voor ons 5e jaar mee. En elk jaar is leuk op zichzelf, dus hartstikke goed. Wij doen niet meelopen, wij gaan als EHBO als de laatste loper. Dus wij rijden met de fiets achter de marathon aan. U heeft ook gewoon een sportieve dag dan? Jawel, 5 uur op de fiets zitten, maar dat valt best wel mee. Dus alleen is hier het poepje vanaf dat we thuis komen, maar het is wel heel bijzonder. Het is best fris hier. Ja, dat valt tegen. Jekkie Jan, het gaat beter nog een dikkere jas geweest. Ja, het is zo vandaag. Hulst naar de markt, 20 kilometer. Wisselpunt 2. Mensen, geef de lopers ruimte, zodat de estafette de wissels kunnen doen. Wij zijn het team van de ambulance. We lopen met 2 teams. Het team met verpleegkundigen en het team met chauffeurs. En we gaan er weer voor om met het team van de chauffeurs weer te winnen, zoals elk jaar. Ja, ging wel aardig. Alleen halverwege kreeg ik al wat steken in mijn zij. Dus ja, daar moest ik er dan even mee doen. Maar mooie tijd, denk ik. 46 minuten. Er zijn vandaag 350 vrijwilligers die helpen bij de marathon. Hoe belangrijk zijn die? Ja, heel belangrijk, uiteraard. Ik bedoel, er zijn punten bij waar de auto's niet door mogen. Nou, als die auto's doorgaan, nou, dan heb je een opgesodemieter natuurlijk, hè. Als het goed is, is het wisselpunt voor de 3e keer, maar mijn loper staat er niet, dus helaas. En nu? Wachten, kijken, zoeken. Voor wie ben je hier? Voor mijn moeder. Die loopt de hele marathon? Nee, een halve. Hoe is het gegaan? Het valt best tegen, gewoon een halve. Kan ik me goed voorstellen. Ja, maar ik ben blij dat ik er ben. Hoe ging het? Ja, het ging wel goed. We hebben sneller gelopen dan vorig jaar, dus we zijn tevreden. Want wat is jullie tijd? Ja, we hebben estafette gelopen en we hebben net boven de 3 uur. Dus we wilden net onder de 3 uur proberen, maar dat was een beetje ambitieus. Maar het is wel goed gegaan. Zijn er nou mensen uitgevallen vandaag? Op de finish op dit moment nog niet. Iedereen komt redelijk fris de finish over. Uiteraard vermoeid, 42 kilometer en een beetje hardlopen. Best heftig, maar voor de rest gaat het gewoon goed. Plaats maken, dan komt het estafette-team komt hier naar beneden gedenderd weliswaar. Je hebt het gehaald. Je hebt je teamgenoot gevonden. Ik heb ongeveer 10 minuten nog moeten wachten. En uiteindelijk zag ik hem staan. Dus wat bleek, ze waren dus vast komen te zitten in het verkeer. Uiteindelijk hebben we dan 2 uur 55 gelopen met het team. In plaats van de 2 uur 45, zeg maar. Ondanks de kou echt een heerlijke dag. En ontzettend veel respect voor iedereen die hier heeft meegelopen. Wie weet krijg ik het wel voor elkaar om volgend jaar met het team van Omroep Zeeland mee te lopen. Dankjewel voor het kijken. Ik feest hier nog even mee. Tot volgende week.